Ja, dit is kwam. Culturu open mic, zowel in Suriname als in Nederland. Uw verhaal vertellen, bel of app naar 880-2940 of 06138-38750. Tot dan! Suriname altijd dichtbij, je sapt vatten. In me ati, Srana. Suriname, yeah, yeah, yeah. Soms zie, soms daar. Maar je blijft Suriname. Misa fetigi mama Suriname. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Voor een goede mondbehandeling gaat u naar Dental Care. Dental Care gevestigd aan de Linnaeusstraat in Amsterdam-Oost. Deskundig en ervaren in tandcontroles, tandenbleken en spoedbehandelingen. Bel of kom langs voor een consult. Dental Care, kwaliteit, garantie en zorg van uw gebit. Onze professionals staan voor u klaar. Uno hornot lo tambribi nu srefi. Una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Was sweet konaini ina datra usopara maribu. Dis na presi pe you kan kong di ala datra siki. Den datra funu ekna dei nanga neti di ala yu datra sorbu. A prese opo mofoneti ina weekend nanga lat neti. Te anutu hi srefi da we kon nanga egi siki wagi komitio. Te abu fanuru you kan kara concluti 1 to 4. Datra oso para maribo, you sorbo, na sorbo. Stichting Ontdek je Plek organiseert een Valentijn busreis van Amsterdam naar Aken in Duitsland. Voor €25 per persoon. Ben je gedupeerde van de kindertoeslagaffaire is dat €15 per persoon. Iedereen krijgt een gratis lunchbox. Aanmelden kan door de QR-code te scannen. Voor meer info WhatsApp naar 06 87 78 6333 of 06 87 48 3695. Let wel, vol is vol. Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Culturu TV Open Mic. Welkom in Suriname 17e rijksland van de wereld. En ons doen aan Surinamer Atencio. En wat takwant op dit ori de recente zaken samsa. Ze hebben lang onder Surinamer Atencio en iedereen weet van boy, ay jongen, fa Atencio meke jongen, fa den digo, maar toen je lange fi. Fos mi wangodoro, ja. Dan wil ik als traditioneel, ik zeg het altijd, op iedereen te groeten. Ja, vrede zij met u allen. We spelen tang. Ja, we doen een cultuurfasie. Met baru allemaal wa odi. Ja, en fos we go doro, mi wa actie na alla respecti. If mi kan direct gebruik van ruimte die zie. Tegen een regering, ja, en tegen een volk. Wansan mi wa actie. Anto één ding dat karma toch een van de ergste virus is in het heelal. Ja, zeiden ik met takso. I actie zo net en i takkie zo net uno jere lang af mi. In feite de matak 2024 nou een schrikkeljaar. Maar 2023 bidde in feite ook een schrikkeljaar, Jimmy. Veel verdriet.
pijnen, teleurstellingen, usago dadelijk de rover. Maar zij dem ik mi bewantak bakatak karma, omdat mi want tegu alamala. Wispo de wispo pewetang, wisumana uno. Isa skin disi, to na slechts wang sansa gado scheppen futang wan pisting ja instranang. Milas mimma voor lukumi atekri. Zoals ook alles voor mij. Milas wan grampching voor jaar tapu. Voor skers begin nog erbij. Ja, milas mimma, milas wan grampching. Diep teleurgesteld ook toe. Ja, mi be kosiki. Mi seref be aks bi boy me dedegwe, mi no be mataki serefi, mi no ma waka. Gezin be siki ook toe, maar mi be kof na moro erg gewoon wat tatief me bijna. Hou me ten goede bijna 1,5 maand. Want a heer kers nog oud opnieuw bij de sober gimi. Isabi tok, mi seref be ding tak mi bod dedegba. Mi ano ama say dus ma ogri. Maar oké, gelukkig heb je een siki agrip. Sabi heers, nak me ernstig. En tijdens agrip tijdens asikbed voor me, dan om eens aan vinden plaats. Teleurstelling bijvoorbeeld. In de zin van 2024, 1 januari precies. Pe wan case bij de sami be hamer, pe adetapa tafra fu kabinet fu president, adetapa tafra fu minister. Vorige week, we hadden afspraken, de documenten voor migramma salibi 60 jaar lang. Verstoken van water en stroom binnen Paramaribo, midden Paramaribo zelf. Sabi toch, mindri abusi samen nangawan tusma, de ma ontruim. Precies 1 januari 2024. Ja, en had me, want de unulik grampje bij een probleem, abe vanguno op. 60 jaar langer. Tayo na uso darapi. 60 jaar isa bariyo takboy. Sang a little house on the prairie zonder water na nga stroom de mindri foto tu. At sir, ik heb het altijd benadrukt. Tidak adi as man natampe. Mipchini vya natampe na ngayon gezin ook tu. Na fit. Dat zit we daar. Dat is maar play om een boom bigisan dat may horde document. Daar praat ik over de familie Aban. Aan de Regenboogstraat die 1 januari moest ontruimen. Ja? Daarnaast mi een sterfgeval baka. Pe mi dierbare broeder, neef, zo grosama pchimboy na tamarejo ama kolas libi. Ama beko apwang siki. Als ik het goed heb hoor, nierkanker. En dat ben met taka gezondheid voor Suriname. De specialist van medische verzorging 0,0. Want ja in Suriname, die man maar van niks. Madama doro Indonesia ma on Actueel saning. Isi? Ma dua operasi no ama no demoro. Ja, en abe dewa masang ibe ma dua beroep altijd nen tapu ama belop lafu. Sabi tok en tris. Want alla de sa vinden plaats. Zolang de da sikaneurs ja vooral asset, daarom ik met taki 99% UDD kaba. Dus dat mi wan mek gebruik even ng alla respectie met egi grantangi, omdat dat had mi. Maar in een latere stadium mogen je dan pispisi. Samen bedoel na nga teleurstellingen, verdriet en sa vinden plaats. Ja, maar vanuit onze kant dan weet ik ook toegecondoleerd naar karakter in een heersan zijn met me in een hele periode. Sabi dat nog een tof story ik ook toe. Vooral dat ik gebied voor gezondheidszorg, maar ik ga atori toe voor grondtori boy Atencio. Oshi de san sapsa isabi nanga meno nita o men grond sei prati de so sanati madang unsa na masrefi e struggle so fu abi so furu sa umwaka fu kwa chimpis dotion. Kijk, luku fosmiwang giwang fosmiwang onderbouw asa fu agrontori bijna miwang taki mi brada. Het leek alsof de muilkorfwet die de vorige regering had geïmplementeerd. En pe asem, de semsmaja, zij die beleid na de huidige regering, bij de tegen een muilkorfwet. Die de adee, u kon je duidelijk, dat de mek misbruik van een muilkorfwet. Ja toch? In feite eigenlijk
Om de even voorzichtig. En niet dat we vriezen. Ja toch? Want midden vastberaden. Zonder vries. Ja? Zonder aanzien des persoon. Maar bijna mi wantak ook toe isi sampsa nanga upchin berada ajay. Fudama no din VAP moramal jompo NDP. Isabi to. Dan plotseling worden ze opgeroepen. Plotseling worden ze dan bezocht thuis. Kijk naar onze broeder Piqué. Sabi to, ik kijk. If mim go even tapa vraagstuk dat die toch voor ugo namen nog niet. Ik bedoel van, als je ambtsdrager bent, of je hebt zo'n positie. En als je vindt, te meer als president hoor, want bij deze gaat het om de president, wat ik heb vernomen, wat ik heb gezien bij archiefbeelden. De heer Ajay was wel aan de andere kant fout. Want je kan iemand niet een moordenaar gaan noemen. Wat valt onder smaad en laster. Ja toch? Maar dat er bewijsmaterialen zijn, toch, naar de naam toe, in de hoedanigheid van een andere functie, dan is het wel waar. Ja toch, dat die genoemde naam, in de hoedanigheid van politiefunctionaris, want er zijn ook beelden, er zijn bewijsmaterialen, toch, er zijn stukken opgemaakt, toch. Dus, en er zijn ook beelden waar de slachtoffer zijn moeder ook heeft aangegeven. En als men problemen daaraan had, dan moest men daar gaan om het te onderzoeken, toch. Maar waarom? Ik denk misschien is het omdat meneer Ajay ook in de fout is gegaan en ze hebben gretig misbruik ervan gemaakt omdat hij heeft gezegd dat de president een moordenaar is. Dat doe je ook weer niet. We moeten het toegeven. Ja, toch, dat is ook ondeskundig en onmenswaardig. Als je had gezegd dat in feite dan op een positie waaraan die naam die is genoemd ten tijde daar was, dan was het iets anders. Dan is het geen leugen. En er zijn bewijsmaterialen die je kan beweren. Ja toch? Oké, ook idem dito met mi brada Piqué. Takisani imag. We leven in een democratisch staat, maar me begi kuno ko susrevi. Ja, kuno beleden kusrevi. We moeten elkander corrigeren. Ina want is mi vind tak if you look at dat justitie eigenlijk falen, want justitie zou moeten aanwijzen van tak. Want een artikel die je leest het en Tilisa Sani, die tak van, maar zo man dan ben doen, zo man dan ben de man ben potaman buiten functie, dus het systeem dat hij want kijk. Jaba geval dat hij, jaba geval bouwt ze ook toe, 8 december proces, er is een vonnis gekomen. Er zou toch ook verder onderzocht moeten worden naar dit geval van deze meneer anders. Want justitie kan jarenlang cases onderzoeken, ondanks die mensen er niet meer zijn. Maar eigenlijk kan je een tak verkeerd, heeft het ergens gelezen, heeft het ergens gehoord en heeft het kind bij de naam genoemd. Oké, bij deze, ja, daarom heb ik altijd gezegd en altijd gepleit van gelijkheidsbeginsel moet kunnen gelden voor ieder. Ja toch, ik haal aan zo net de kiesbouterse ook. Ja toch, en we hebben altijd gezegd, niemand zijn vijanden van elkaar. Asan fu, akis fu, bouters en allemaal saptak yung bugi vraagtekens din en tapu, tere din en tapu. Ja, en dat u heeft aangegeven zo net dat de justitie ook in de fout is gegaan, als ik het zo mag interpreteren. Natuurlijk. In feite eigenlijk, indien men dan, die man moest dan voor het gerecht gaan, met name Ajay, als de president het niet eens was, ja, niet eens was en vond dat het smaad en laster is, dan naar rechter want toch, naar PG moest doen beroep dat toch, zij de was Culturu moet go karma, ikara man no is doen ang samsa. Hoe verder? Heb je hoor en wederhoor gepleegd? Ikara president kom, niet toch? Dus gelijkheidsbeginsel niet geldig die alles, maar en mitake altijd luku instro dat die militaire talbotak opdracht uitvoeren dan in beklag gaan. Als je taal hebt uitgevoerd, ga je dan in beklag kunnen gaan niet. En dat heeft de politie nu gehanteerd. Ja toch, ze hebben hun opdrachten uitgevoerd, met alle respect, het is hun taak. Ja toch, ze hebben de opdracht gekregen, maar ze konden ook in beklag gaan. Want het is eigenlijk niet de job van de justitie. Het was de job van het kabinet, van de president en de OM of de PG. Maar igo namang, no warrant, no niks, no ikara mang, ay, waarschuwing klaar.
Dus het moet nu als een zijn, als een iets zijn van, dit raman sawan taki, dis op sanangayu. Wel, ik zeg het altijd, ik ben vastberaden zonder vries. Ja toch? En miano ajay. If mi takwansan, mi kan staffing. En juridisch, if ik kon, go ahead. Kuluku sawa pur uiting. Ja toch? En ete yusref sakwa na misref itu. Maar die noasak tegenover you toe, want dat wil zeggen dat je je werk niet naar eer en geweten hebt gedaan. En er is een anticorruptiewet. Onthoud dat. Het is vastgesteld, nog niet aangenomen, als men misbruikt de anticorruptiewet ook in bepaalde zaken. Gesproken over de kiesbouterse, ja, ik heb het al gezegd, vooral in de politiek zijn niemand vijanden van elkaar. Ja, het is nu. No, maar nee, bouterse, morota. Alles in Suriname is voor een naïeve zeven. Alla de kies, alla de zaak, HPS, G-surfen, noem maar op, alle soort rommel. Ja toch? Horen we nu iets van bouterse, plotseling men nog niet te komen. Dieptepunt. Ja toch? Maar laat de kies van bouterse en anderen dan oké op tafel. Het is al op tafel van de OM. We weten dat de trias politica niet gescheiden is van elkaar. Ze doen hun dingen. Ja toch? De matak te tupet bulefeti. Luik chihuahua. Nago jompo sumar. Want de mau meke kom baka. De mau nyayu. Zeker. Vooral in de politiek. Dus laten we het daarbij laten. De man bijisma. Ik zeg alleen maar één ding. Ik heb het op de laatste interview van u. Ja. Zelf heb ik ook gezegd. Onthoud één ding. Columbus tak grond tapu vakantie terwijl grond tapu loon toe. Ja, en wie de bal kaats moet het terug verwachten. Ik heb het ook gezegd. Maar wie een kuil graaft voor een ander moet één ding ook weten. 2 keer ambtenaar, 1 keer ambtenaar, 2 keer burger. Je gaat ook vervallig moeten worden. Ja toch? Dus die kwa ologie aan trouwang. Onthoud één ding. Karma aikong, karma besta. Aan natuuropleiding ayu. Luk moet ik je na fadina olo toe zeggen, je vluchten toe. Dat wil ik nou toch sana je vluchten toe. Want men gaf iets aan verleden. De haan is gevlucht. De kippie is gevlucht. De kuiken is nog gebleven. Ze zijn gevlucht. Ja. Met behulp van de kuiken. Want de haan werd begeleid om via Frans-Guyana weg te gaan. De kippie, of de kip. Ja toch, daar praat ik over die persoon die dat boek heeft geschreven. Ja toch, hij is ook weggevlucht. Maar hij is via de luchthaven gegaan. Dus hij is niet gevlucht. De kuiken, die is nog steeds hier in Suriname. En wat als ze niet meer aan de macht zijn nu? Gaan zij toch ook vluchten? Want de corruptieve handelingen van hun hebben zij dan van kwaad naar erger gemaakt. Dus in een case dat die kolibeen vat teten door when time comes, time will tell. Ja, de kiesbouterse dat ligt op rekening van de OM, van de PG of noem maar op. Trias politica wat rechterlijke machtsreview is all in the game. Maar we hebben betere dingen. Isap, dan want taka ubo taka tori fa buku chinso moro lati ma wo chare waka direct because u de president tak wansani die api senga buku komen uit ama me kwa reactie in DNA amanta we als Suriname moeten nu tonen die eenheid en nou want geen enkel buitenlander moet ons komen uitmaken voor dit en dat en ons vergraben en bla bla bla. Maar in het tori voor de haan. Minashi amare reageer zo, want de haan is ook elke radiostation afgegaan in Holland. En kranten die je ook, wat je dan ook kan bedenken. En allerlei beschuldigingen gedaan naar het land en naar de gezagvoerder. Alles dat je maar kan noemen. Maar voor die van de Berg schreef van boeken over mijn eigen ervaring, dan moet die man hangen. Kijk, ik zeg altijd, analyseren is niet moeilijk. Ja toch? Goed luisteren, goed citeren en zaken goed onderbouwen is een pre, is een kunst. Ja? U sprak over de haan. Maar de haan was toch niet weggevlucht? Zoals men hier had beweerd. De haan is in Nederland en gaf een uitgebreid interview. Hoe hij werd begeleid. Ja? Niet met taxichauffeurs. En hij werd in de ochtenduren begeleid naar Albina richting Frans-Guyana. Amapsami districten.
Dus if amabe deso pede mabe put wan verbod, wan reisverbod die bisuseur na nga dewandat. Je kan nu zeggen dat bisuseur is weggevlucht, maar met behulp van deze mensen ook toch. Want hoe je was af bisuseur nu, de haan is weggevlucht zoals men heeft beweerd. Maar daardoor Nederland sadu, moeten we het weer draaien. Archiefbeelden dit ook. Ama schreef Taki. Hij werd met zijn gezin begeleid. En achteraf is de naam van de First Lady ook genoemd. Iji, maar akes fu amasa skrifa bruku van meneer Baka van den Berg. Im lukubong, analyseer het goed. Ja? De man op een persoonlijke feit na de streefie. En dat was de man van president in het presidentskabinet bij een Jantje de Voorste. Ja toch, die abukuno beko ete. Omdat de man op een persoonlijke feit na meneer Van den Berg. Hij was eigenaar van Capito. Ja toch? Dus asak sa de man bodu, de man ofende streefie. Ja toch, trouwang niya moro trouwang na dewandat. Dat de man tak ama vluchten gue. Ama no vluchten gue. Want tama go via Johan Adolf Engel. Isa sa tak vluchten gue. Natigo in wat doik butere. Natigo via ama sa na busi. Of igo via abusi abra awatra. Dat na vluchten. Ja toch? A illegaal route. Dat is vluchten. Maar die man is via de legaal route gegaan. Dat soort vluchten ama vluchten. Na no di amadoro drape. En asan no fit in ama ati ete. En hij heeft een boek uitgeschreven nu, uit in Atti, dat als je problemen hebt ermee, omdat je je foto hebt gezien of zo, want nu hebben we het over de president. De president zegt van, hij laat het niet toe, amek de man pour de boeken uit takasi, fufaku de wandati, suma bij boekukba en attack de rover wordt gestraft. Wel, laat me u één ding zeggen. Er zijn ook foto's bij paarboden eerder, hè. Had hij dan geen problemen daarmee? Waarom heeft hij dan geen problemen daarmee? Omdat Samsa tussen aanhalingstekens positief zijn de drape. Ik ben een probleem dat toetok, want zonder jouw toestemming hebben ze dat gezet. En nu zeg je weer, zonder jouw toestemming heeft deze schrijver of auteur of hoe we het willen noemen, jouw foto daar geplaatst en niet jouw foto alleen. Want als ik het goed heb ik 3 foto's gezien. Ja toch? Die man heeft zijn hart uitgelucht. En amano deja amade na Nederland. Dat sa imus doen nou. Met contact na nga regering van Nederland toch. Want daar wordt die boek verkocht like watra waramboru. Ekta metegi. We hebben ook mensen in Nederland toch. Dat if you a probleem en als schrijver moet of Nederland, dan moet je dan met je collega contact maken van Nederland toch. Van zodra die zo smara en het valt onder smaad en laster en het smaad onder hoe je het ook wil noemen. Waarom heb je dat niet gedaan? Doe dat nou. Go naar de regering van Nederland en tak, die boeken moeten uit de kast hoor. Dat je she zou take you know. Want die begwa Holland, sa de maar be mekanga you. Ano mooi. En sa de journalisten be doen nga you drape. No be mooi. Want ze hebben één ding gevraagd. Waarom heeft u niet geluisterd naar uw eigen wijze woorden en je kon geen antwoord geven dan het te verdraaien? Dus daar gaat het erom. Bij mij gaat het erom. Een foto zegt me niks. Ja, als iemand hun hart wil luchten en het zij negatief of positief. Mina bana boere. Itroe dat ik me komoro foto en integendeel moet het een motivatie voor de president zijn. Van, je maakt me populair. En ik word populairder. Ja toch, je moet kunnen, je moet jezelf dan wel kunnen plaatsen tegen kritiek. Bij deze vind je het niet een kritiek. Ja, omdat de persoon bij deze, de auteur of de schrijver, te kritisch is geweest. Amanda Holland, Gwa Holland. Want anotak inoman Gwa Holland. You mango, lek feit tak dat de trouwen no mango. Temer ook a vice-president no mango a buitenland. Ano mango niet, maar you mango. En voor die you mango, they go drape wis Rutte no demoro mit nanga Wilders no. They tegi Wilders tak meneer Van den Berg of Soetberg of Vanning heeft mij geschaad. En ik eis dat die boeken uit de boekenwinkel worden weggehaald. Dat je zou take you. Atencio. Usap ete wan toemoen terug dat president me volg van leiderschap training.
En dan had je gehoopt van, oké, laten we zien wat het met zich meebrengt. In Akezi, ik vind dat president handelt professioneel genoeg. Like, lief van volksleider, wat man zei, Tjakondre moest reageren eigenlijk. Want die man is vreselijk, maar boos, ja. Moet voeders maar het twijfel dat kan Marisa boeken, omdat de man zal deze boeken en nu zat ik een piepje even. Lees je dat eigenlijk meneer Van den Berg nog beschuldigd meneer Santoki voor niks. Ama takabot samang mek me sansa schrijft en mek me kaba. Maar de persoon zelf, Santoki of president, wordt niet persoonlijk aangesproken of besproken. Kijk, ik proef hier nu twee vragen die u me stelt. Ja? Eén is de tijd toen hij de leiderschapstraining heeft gevolgd. Ja, want het staat ook viraal. Het was ook bij nieuwsbladen. Ja, toch? En twee, dat de auteur bij deze of schrijver bij deze niks fout heeft gedaan dan zijn hart uit te luchten wat hij hier heeft kunnen ervaren. Welk wij ook als burger in het land ook ervaren. Ja toch, maar bij deze is de eerste, de leiderschapstraining. Ik heb het ook eerder gezegd toch. Je bent een leider. En wat voor leiderschapstraining wil je nu weer volgen? Dat wil zeggen dat je niet leider genoeg bent. Ja toch? Je hebt de charme niet. Misschien ben je die leiderschapstraining gaan volgen. You only knows. We don't know. Maar je bent gegaan. Ja toch? Imekining. Maar tot zover. Je hebt een leiderschapstraining gevolgd. Wat is de inhoudelijke van een leider? Het woord leiderschap. Wat is de inhoudelijke? Want zij doen no de. Mino denk dat adna inhoudelijke. Als leider moet je 1, stressbestendig zijn. Als leider moet je 2, zaken kunnen sussen als ik het in chimonie voor je moet breken. Ja toch? Als leider moet je dan jezelf neerleggen tegen kritiek en kritische burgers. Ja toch? Want hoe je dan keert of draait. Ja, hoe je dan keert of draait, ben je een manager, ben je een leidinggevende, ja, ben je een leider, zoals je het noemt, misschien tussen aanhalingstekens. Onthoud dit. En het geldt ook voor mij, als ik mezelf als een leider naar voren breng. Ja, bigisma taki. Omen meti enyak saba, mana koni e charaning. Zeide, omdat koni bekend is met cassava eten. Koni o charaning. Dat wist ip karyuning. Alles wat men zegt is mijn naam. Yuna koni. Ayenyak saba. Dus if abovru of a kapwa gwegonyak saba wandi of a krab dagu. De man ook kapwa nanga dia nanga omensan. De motak na koni bekong. Us aspora de begin na koni. Dus i volg a leiderschap toch? De potjus refilik a koni. Awis ano yunya maksaba na yunya maksaba. En yuna leider awis you no go in a fout. Ja toch? Yuna a fout wang. Want yuna a leider. En je moet het appreciëren. Je moet jezelf kunnen neerbuigen. Want if je bedoelt daadwerkelijk een leider. Dan had je dan spijkers op koppen geslagen. In op de mix neki kotro aboma. In alle de situaties afvinden plaats. You no bedoel als zijn fout zou je tak vorige regeringen bedoel. Want dat was het eigenlijk toch. Zand erover. Ja toch. Uno gwa IMF. Uno doe aan nepotisme. Uno doe. Maar ik doe het toch. Uno no tek gifte sa die na grondwet. Iteka AMS, keten, ino mag tek gif. Eerste saan say beduk bij bete, go to tak. Ko derlijk no, def min leden zijn man konami. Dan moet draai de archiefbeelden gibakatu. Het zijn toch ook bewijzen. Elke krantenknipsel, elk boek die een auteur of een schrijver nu dan schrijft. Ja toch, elk archiefbeeld is een bewijs. Live with it. Elke keuze heeft zijn consequenties. Je hebt je leiderschap niet kunnen tonen, omdat je van een slang tot de aboma heeft gekweekt. En no inteking, you na koni, you no nyamak saba,
trameti nyaming, yung charaning. So simple, logika. Ja toch? In plaats je bartak, basta. Jullie hebben het te bond gemaakt nu. Ja toch? Maar nee, omregeer mag. Je was dan tanga 2025. Wist je na nga je coalitiepartner kele-kele, lik van ubotak inamaron, maar om je ego om machti. Maar leiderschaptraining zou je volgen, inhoudelijke zei Vinnie. Men zegt theorie moet je in praktijk uitvoeren. Dat heb je niet gedaan. Het was niet leiderschapstraining zwarte. Dus ik voor antwoord tegelijk. Amam teka trainer wakan en say want ama op een geestelijke leider kan ama op wan trainer van ons dus aka gama alapingi fatak o no im handel zo no im do zo. In de reden vallen nog gebruik het woord geestelijke leider. Want als je duidelijk ba sa een geestelijke leiderlijk beleidsadviseur doen aan de mensen met beperking. Code eerlijk, want als had me die mieren, wan geestelijke leider, snap ik wan beleidsadviseur. Ja toch, je ziet je president wakagwe lips masa breni dofu noma waka. Dat je zogenaamd je gomi na ja urgent DNA materiaal DNA ne vergader. Check a film baka. Check a film voor Jezus. De heilige fariseërs, grootschriftgeleerden. Je bent grootschriftgeleerde toch? Je bent een zij betakken baka geestelijke leider. Wiens brood men eet, diens taal men spreekt. En dat is met Judas gebeurd. Dat zijn met die grootschriftgeleerden gebeurd. Tijdens Herodes tijd. Ja toch? I liep des mananga beperking voor kanti. You tak atal. Pefin abrede. Maar onthoud één ding en dat keer ik weer terug. Karma. Karma. Aan natuur op payu terug. Dus geestelijke leider met begieren. Nou, mooi woord alleen met takking. Ko-gebruik woord sa alles maar kan verstaan. En ko-gebruik sanino sa de realistisch. Want geestelijke leiders bijna nebasta in Suriname. Ja, sorry tak mim takken zo. Ik ben ook iemand die sterk gelooft in mijn levende almachtige God. Sabi toch? Maar dat wat is gebeurd, me keuren af en het is recent gebeurd. Jouw een probleem? Stap naar de PG. Jouw een probleem? Chamigo visgerecht. Het is mijn mening. Ik heb je niet uitgescholden. Ik heb je gecorrigeerd. Ja toch, want als gelovige vind ik het niet leuk. Je bent een geestelijke leider die duidelijk weet dat die man niet kan zien. Dat die man niet kan horen, want er waren meerdere mensen. Anderen kunnen niet lopen, maar je praat de taal en hoe integer bent u. Integriteit speelt een grote rol. Je werk moet je naar eer en geweten doen. Niet naar eet en geweten. En ik zeg het altijd. Nou, denk je dat in Alassane heeft sa. Ik denk dat je het afval boeken naar afleiding toe, want hoe ben je een heer 2 weken lang als aan voor de man niet. Om een lange bewetaking. Aankondiging naar maanden terug aan mijn melden ik maanden terug bij er komen mensen niet naar Suriname. Maar no be daar ai, no be daar no be sani, no be strip, no be daar ai ving. Telek de mensen die me waka in een foto in een binnenland overal. De mensen want to wet mange waka. Lek alsof we weer gekoloniseerd zijn. Kijk, u zegt het, u vraagt het en u zegt het. Ja toch? U zegt, we hadden het al eerder over de Mennonieten. U vraagt nu naar mijn zienswijze. Ja toch? U vraagt naar mijn mening, mijn opinie. Ja toch? En u zegt daarna ook alsof. Maar er zijn niet alleen maar Mennonieten hier in Suriname. What about die Indiërs? Ze zijn toch ook hier komen emigreren? We forget dat die. Er zijn toch Afghanen? Er zijn toch Haitianen? Ja toch? De maken emigreren, ja toch? De maken stem toch? Verkiezingen kon toch? Oké, maar terugkomen aan Mennonieten. Kunnen we nog heugen, 2 jaar geleden was de kwestie Mennonieten toch al op tafel? Ja toch? Ze hebben toch een tussenpersoon, een contactpersoon, met name, hoe je die zeker, goede heer weer, ja? Soeverein.
We wisten al toch dat Mennonieten zich hier zouden komen emigreren. Niet remigreren, maar emigreren. Ja toch? En we hebben niks gedaan. Ja toch, we hebben niks gedaan, want zij hebben hun tussenpersoon. De dag van vandaag is hun woorden waargemaakt. En we hebben problemen. Persoonlijk heb ik ook problemen, maar ik ga je later zeggen waarom. Punt 1. Hun track record is onmenswaardig. Daar zijn we daarna erachter gekomen. We zagen het allemaal als Surinamers als een kiek. Ja toch? Maar de man maakt de woord waar. Want de man begint aan 11 Mennonieten toch. 11 Mennonieten vallen onder 50 gezinnen toch. De man zit dit hoor toch. Meneer Soeverein heeft het uitgebreid gegeven in Mama Taki toch. De man had bijna 3000 documenten. De man zit klaar. En ze zijn al bijna afgerond. Dat ze hier zouden emigreren. Ja toch? En het gaat om 50 gezinnen. Maar die Mennonieten waren al hier. Die Mennonieten waren al hier toch? Oké. Laat hun track record. Wie heeft meegewerkt? Wie heeft meegewerkt? Is het niet de staat? Is het niet de regering? Deze huidige regering? Want we hebben ook de minister van Financiën ook eens hebben over Mennonieten. Dat ze geen gronden gaan krijgen, maar gaan kopen. En dat zij de agrarische sector willen verhogen. Alsof er niet genoeg specialisten zijn. Ja toch, expertise zijn van Surinaams afkomst qua agrarische sector. Jij hebt de middelen niet aan de Surinaamse expertise gegeven. Waardoor ze niet verder kunnen gaan, moet je dat ook aangeven. Maar dat je nu komt zeggen dat Mennonieten komen naar Suriname als investeerders, je jok. Als immigranten, duidelijk aangeven. Niet als investeerders. Ja? En waar gaan ze die gronden kopen? Zeg me. Bewijsmaterialen liggen niet. Ja toch? Domeingronden worden niet verkocht. En dat weet je toch conform de landhervormingsdecreet. Het staat duidelijk hier. Ik heb hier de landhervormingsdecreet. Ja toch? Domeingronden koop je niet. Dus je gaat het moeten kopen van mensen die eigendomspercelen hebben. Daarom ik de mij vekke maar grondconversie toch. We konden tapu. Oké. Wat hebben ze nu gedaan? En nu moeten we één ding eerlijk met elkaar zijn, volk van Suriname. En zeg me als ik niet gelijk heb. No tak omemang vinga anu tikfaya. Dan kan je netjes zeggen, de pot verwijt de ketel. Want plotseling no man no sap niks voor de Mennonieten. Plotseling no man no sap suma teken bevies en suma goed adviezen, zo deze keur goed adviezen voor de man van bevies. En ja, ik hoorde de minister van GBB haarzelf beschermen. En aan de ene kant zeg ik, minister, u heeft wel gelijk. Maar aan de andere kant zeg ik weer, doe je werk naar eer en geweten. Ja? Want de man taki, de waarheid. Sada dongru. Ei kakring wandi en dat komt sa. Wat u heeft gedaan, is misbruik maken van de landhervormingsdecreet. Ja, met name mensen, ik heb het niet gemaakt. Ik was niet de auteur geweest. Ik was niet de schrijver geweest. Ik heb ook dit niet aangenomen. Het parlement toen, ja toch? Staat duidelijk geschreven en ze hebben misbruik gemaakt van paragraaf 1, uitgifte van domeingrond, artikel 2. Want hier staat duidelijk geschreven in artikel 2b, van de personen die voor verkrijging van domeingrond in aanmerking komen, ja toch, slechts 1 Surinamers die in Suriname woonachtig zijn, ja.
En 2b, vennootschappen van koophandel, rechtspersoonlijkheid, bezittenden lichamen en stichtingen. Volk, ik heb het niet geschreven. Wij hebben het niet geschreven. Stichtingen, dus minister, die aanvragen waren niet op naam van Mennonieten, ja. U heeft gelijk. Maar jullie hebben misbruik gemaakt van artikel 2b. Stichtingen. Dus de stichting die een rechtspersoonlijkheid heeft, want het is een lichaam, die mag wel aanvragen toch. Conform de wetgeving toch. Conform de landhervormingsdecreet. Ja toch? En de tweede, wat ze ook misbruik hebben gemaakt, ligt in paragraaf 2, artikel 6, lid 4. Ja, en hier staat duidelijk geschreven, iedere aanvrager, ja, want we hebben 2 soorten aanvragen, algemene aanvraag en specifieke aanvraag. Algemeen aanvraag is wanneer men collectief aanvragen doet, laat ik zeggen, Atencio en 100 anderen. Dat is algemeen aanvraag. En dan heb je weer de specifieke aanvraag. En bij dit gaat het om 1 lichaam, 1 stichting. Of laat ik zeggen, 1 persoon, specifiek. Iedere aanvrager van grond ontvangt binnen 6 maanden. En dat hekelt me, minister. Je hebt het binnen 6 maanden kunnen klaarmaken. Legaal, waar Surinamers, geboren, getogen, woonachtig, Surinamers die in Suriname woonachtig zijn, binnen 6 maanden niet eens hun antwoord kunnen krijgen van een BV, van een LAD-nummer. Denk Katori Boeng, al is de leugen toch zo snel, de waarheid achterhaalt hem wel. Waarom niet Suriname eerst dan de rest? Ja? Maar nee, het is legaal en u heeft het binnen 6 maanden kunnen klaarzetten. En als u nu zegt van dat u geen enkel BV heeft getekend, zoals de vicepresident dat beweert, hoe komt meneer Soeverein, want hij heeft het bewijs de Amazori toch, BV 3 stukken getekend door de minister. Hoe komt hij eraan? Wie heeft getekend? Je hebt toch gebruik gemaakt van de landhervormingsdecreet middels stichtingen. Dus wat zijn dingen bakatok? En dat zegt nu het kabinet van de president en de minister van Financiën en minister van LVV, welke er zoveel bewijsmateriaal. Ik kan het ook oplezen. Bewijsmaterialen zijn er, maar code eerlijk, doe je werk naar eer en geweten. Wees integer, dan ben je een goede leider naar je volk toe. Ja toch? Dus bij mij gaat het hier erom, er zijn stichtingen opgericht, zogenaamd, ja, stichtingen opgericht. En moet je naar het doelstelling van stichting. Het doelstelling van stichting zogenaamd, na bijna lekwang, waar real estate. Tikgrong, sergrong, mek oso, ser oso. En, Luca Moining, het is hun doel eigenlijk, heeft geen enkel effect qua categorie agrarische sector. En de grond staat maar actie. Ja toch? Want ze hebben duidelijk geschreven, ze stellen hunzelf voor als vermogensbeheer. In de doelstelling komt er niks voor van agrarisch. Koluka award boek voor de actieschrift van vermogensbeheer nou. En wat houdt het in? Dus waarom liegen we voor elkaar? We liegen verschrikkelijk waar er geen grassen groeien. Ja toch? En daar gaat het erom. En het mooiste van de grap, stichtingen worden beheerd. Want aan schreef je ja zo, Saudagar, Finoch, Kumar, bla bla bla. Maar tego Google, ineens niks. Tego sukusuma naman dat inoman vining. Dus nou een spook. Wan spook ay beheer wan stichting. Code eerlijk nou. Ja toch? Na lek van itaki mang ay vluchtig we sampsa. A beheerder voor de stichtingen die vluchtig we. Tegen me eerlijk nou. Wie zit allemaal erachter? Wil je mij nu komen zeggen, zoals wat het volk beweert en wat meneer Soeverein beweert,
dat je hebt getekend zonder te weten dat het gaat om Mennonieten? Dat je gaat tekenen als zaken, als adviezen goed zijn? Nee, dat heb je werk niet naar eer en geweten gedaan. Je dient als minister eerst te verifiëren, want zolang je de naam soeverein hoort, was het alom bekend dat hij de tussenpersoon is van de Mennonieten die hier in Suriname niet willen, maar moeten emigreren. That's the reality. If you look at KCC in een behoorlijk land, dan kijk je aan op ministers die naar huis gestuurd zouden moeten worden. We praten over de minister GBB en uno vergeet als minister voor LVV schreef want schreef naar de aantal duizenden hectare samen actie om een proefproject te draaien. Dan heeft die man honderden duizenden hectare grond aangevraagd om een proef te draaien. Onder het mom om een proef te draaien. Oké, is wel een mooie vraag. Goeie vraag. Ik heb 13 jaar lang gewerkt voor een multinational. Men noemt dat een pilot project. Zoals hij het ook had beweerd. Maar een pilot project minister van LVV heeft u geen 550.000 hectare nodig. Want het is een pilot project. Ja? Je hebt geen 550.000 hectare nodig. Laten we even eerlijk zijn. Je hebt 1 hectare slechts nodig. Ja, om je woorden waar te maken als pilot project. 1 hectare. En if je slaagt, want dat moest de je resultaat, dat moest de je performance. Ja toch? Dan. Want afvallig moest taki ook toe. Want anders wordt hetzelfde als deze goede heer hier. Welke hypothecaire uittreksels kunnen vinden van klas. En noemt dat eerlijk na. Kom de even. Mag je een mooi neem? Ja, hij is in feite de kapitein van Saramaka. Kutakinso. Ja? Even respect naar hem toe. Na kapitein Saramaka saap om in dusun hectare. En dan om een charing komt tot ontwikkeling. Ja, het was ook een pilot project. Ja? En die pilot project moet je eerlijk zijn. Je gaat naar koronconversie draaien en verkopen voor de Mennonieten. Want een domeingrond verkoop je niet. Daarom arzelen we nu om grondconversie. Nog draaien om tak die grootouders naar die dat die rommel. Nonsens, precies zoals president voor uno betaki in een politieke podia eerder. BBR, wat betekent dat? Terwijl na tweede B de lekseu. Ja, a tweede B sa you karing rommel de lekseu en hij draai a beleid naar jou. Alleen ben je bang om het neer te leggen. En hij ook, idem dito. Want jullie hebben gezworen tot 2025 zogenaamd democratisch. Maar we konden tapu. Ja? Dus minister, een pilot project. Heb je slechts 1 hectare nodig? Ko de eerlijk na nga mimi brada. You ondervind wansan, you ervaar wansan, you want charing kon tot ontwikkeling. You want bouw oso. Want oso you want bouw. Da omin ya van nodig. 1 hectare. Nato. 100 vierkante, 1000 vierkante meter sari tok. Voor you to nieuwsbericht dat you man bouw oso dati. Precies zo minister. Logika. Krintakina krilibi, een pilot project kan je slechts met 1 hectare beginnen. En if je slaagt, en het is, if a volk, a kondre maar profiteer, dan no sweat. Dan krijg je die 550.000. Ja toch? Maar, goede eerlijk, wees eens eerlijk minister. Wees eens eerlijk, het was bedoeld voor het dieptepunt die gaande is. Ja? En de man begint bij, want beelden de mij denken tractor. Er wordt ook de ronde gedaan van de inheemse hebben of kapiteins hebben 3 auto's. Ano mitaki? Social media, ego viraal ook toe. Ja toch? Heeft de stichting van meneer Soeverein
niet 3 stukken getekend door de minister gekregen? Code eerlijk naar mij. Dat if u tak nee minister, toch, dat heeft meneer Soeverein u geschaad. Ja toch? En if president moest poer ministers of potcommissies, sorry, dat wil zeggen dat je eigen ministers bakt met een eigen brevet. Zo simpel is het. Jouw dreamteam heeft gefaald. Code eerlijk. En TU, sorry, een minobetre helemaal. TU, partner pot een minister, en u ziet dat anego, en u heeft duidelijk gezegd, president. Zelf aan de minister, tegen de minister van Justitie en Politie. If zaken nego boom in uw beleid, dat je take over. Hoe neem je over dan? Wat if je pot om een commissie? Sumay pay de commissieleden dan. Mi belasting money. Ay pay you ka ba? Je kot BTW voor mikaba. Nog alle overige Surinamers. Dat sumay pay de commissieleden. Je ziet dat hier commissies aan nou volop, want een commissie is mensen met een beperking bij de toe in wang in een simpel pool to best doen a mangsa eigenlijk naar trekker voor de man naar een beperkingsrefi best doen. En dat commissie no bereikt niks van dit, maar qua strategie demonstreer. Milobi brada, ku arki ubigis masa gwele bunu tuno. Ku arki de eens no. Daarom ik ano soso de mataki omen meti enyak saba. Makon koni e charaning. Omdat de mawa sorry tak if tongobe abonyo. De commissie voor de beperkende dat. Sa wayarig ba bede geïnstalleerd. Ding tongobe abonyo. Daw no besi de mensen met een beperking dat pe bakato. Laten we even eerlijk zijn. Eerst Suriname dan de rest. De mas doa heer, de ma moet je je schamen. En ik voel me ook beledigd omdat ik ook mensen met beperkingen in mijn familie heb. Pe kerstde. U abif potwamp chimoni gefu tes swamp chin kerstbrood. Schaam je je niet? Schaam je je niet? Die mensen kunnen niet zien. Anderen kunnen niet horen. Anderen kunnen niet lopen. Wat hebben die mensen jullie aangedaan? Dat ze zo stiefmoederlijk worden behandeld. Inesari srefino. Imo van ne beefy. Te takwan lo rommel. Dan nog erbij. En daarom ik met taki. U zegt, u heeft de naam genoemd zo net. Ik probeer geen namen te noemen. Maar ik ben slechts een papegaai die weer terugpraat of weer kopieert. Laten we het zo zeggen. Ja, want voor mij tak dat na dati. U heeft de naam Culturu genoemd. Hij is een geestelijke leider. Maar deze geestelijke leider die ook indertijd ook deel uitmaakte. Is hij dan integer? Is hij dan geestelijke leider waard? Want hij praat de taal van wie hij verdient nu. Daar heb ik het. En hierover heb ik het. If tongo be abonyo, dat is maar een beperking. Nobo kontra pe krito. We moeten ons schamen, we zijn niet menswaardig. Dan ben je leider. Ik heb ook een leidinggevende functie binnen mijn organisatie. Ik dien mijn mensen te kunnen sussen. Wanneer ontevredenheid zich geschiedt. Ja, ik dien eerst voor mijn mensen op te komen, alvorens mijn gezin. Want ik doe niet mee aan nepotisme. Ja? Ik probeer mijn 10 vingers schoon te houden. Om mijn werk, mijn woord die ik aan het volk heb gegeven, naar eer en geweten te doen. Dat wanneer ik een 10 cent krijg, ik het moet delen. Met mijn naasten en met mijn geliefden. U doet dat niet. Jullie doen dat niet. Jullie hebben zoveel concessies. Jullie liegen steeds door steen en been tegenover ons. We moeten eerlijk zijn. En wanneer je integriteitsgevoel hebt en er is een organisatie
passie voor Suriname. Wanneer je de passie had. Jullie allemaal de passies hadden. Daadwerkelijk niet voor Suriname, maar voor het volk. Want Suriname is slechts een plattegrond. Dan zou dit, wat zij hebben bedoeld, dat vorige regeringen of de vorige regering, hoor je dat, ons in deze pinari, zoals jullie zeggen, hebben doen belanden, waar jullie het van kwaad naar erger hebben gemaakt. Want jullie belofte zit ingeprint in onze hersen, dat wij jullie de twijfel, ja, die wij hadden, de voordeel hebben gegeven. Ik was ook daar. Jullie zijn ondankbaar, want ik heb 2 weken lang bij NIS mijn ogen niet dichtgemaakt. Jullie hebben me ook goed flink bedonderd, ja. Door niet naar IMF te gaan, door 200 dagen verlichting te brengen. En we hebben jullie de voordeel van de twijfel gegeven, ja. Ik moet toegeven. Ik ben een sportieve speler. Maar jullie zijn ondankbaar, want jullie hebben jullie woorden niet waar kunnen maken. Sorry dat ik het zo moet zeggen. Wat kunnen we verwachten komende verkiezingen? Want bijna wij door het einde fase niet. Maar ik weet ja dat door die zwakka. Sang ook kan verwacht, want 2025 was pas eigenlijk, want wie suma win een verkiezing of waka ook toe. Walo zo zijn niet op en moet volgens mij naar hoop dat agetij o draai iets rendang. Brada itake so net bouw want ayuru egwe. Ja, en mi otake altijd en altijd met takke en met taantakking. Ja? Waar ligt de macht? Juist, de macht ligt bij het volk. U mag suggereer, u mag mektro binanga usrevi, u mag doen alsof, u mag potsma fu kostrasma. Ja? Maar de macht ligt bij het volk. Hoe je dan keert of draait, of hoe je dat wil doen. Ik zeg één ding en ik heb het altijd getoond. Ik kan naktrangen tap mi borsu. Ik ben niet de persoon geweest die wacht op verkiezing. Nee. Ik heb altijd en ik heb mijn leven in het spel altijd gezet. En ik geef je weer de voorbeelden, de ontruimingen die plaats hadden gevonden. Waar ik in de regen voor mijn volk moest staan. Om door middel van interventie een oplossing te kunnen zien te vinden. Dan mogen jullie je mond pieren. Maar ik heb de slagen van de sweep kunnen incasseren. En ik heb nooit op verkiezingsronde gewacht. Soms heb ik het idee alsof Surinamers eerder hun hart hebben verpand aan een politieke partij dan aan Suriname. Want we takken altijd Suriname eerst dan de rest. Maar if je look at het systeem, dan is het dat mensen zo weg zijn van politieke partijen dat ze niet meer spannen als het nou om Suriname gaat. Zolang hun partij heeft gewonnen, daar boom. Kijk, mijn broeder, ik kan uw bezorgdheid begrijpen. Ja, maar hou me ten goede, vergeef me bij deze. Surinamers pinaren niet. Onthoud het, u pinaart ook niet. Ja, enige die wij kan zeggen, die pinaren nog steeds, zijn de daklozen, die uitgejonkt zijn, want die na verstand voor roko, en de mensen die lui zijn, die niet willen werken, dan alleen maar willen profiteren. Maar onthoud de één ding, Surinamers pinaren niet, maar Surinamers surviven. Dat het Surinaams volk zo'n opstelling heeft, ja, omdat zij het ook nodig hebben. If de man no man jou een pis kersbrood kabafur, of de no man jou een pis kersbrood, en dan minanga yusa abe moro betre oji de wan pis kersbrood, dat do takatal fu pedek sa kersbrood. Dus, ik begrijp uw bezorgdheid. Ik dacht het ook zo. Maar mi go luka breek de kant nu. Mi luka trasi van medaille. Dan tak niet. Ano tak de mij slijm. Maar de mij survive. Want if de man bij bijvoorbeeld ambtenaar en de tap schaal 1. En de jump go naar schaal 5. De man nou teki no. Do teki, maar dat wil niet zeggen dat zij dan hun of die partijen dan ophemelen. Ze zijn ook rijp geworden.
Ja, mits zij dan ook een integriteitsgevoel hebben voor hunzelf en voor ons land. Ja toch? Maar omdat zij surviven. De mij rokot to depressie. Pede mama feno ap chimbrede de mau tekeng. De mau tak de matal. Maar tenslotte, na den sting takitok. En mocht het zijn dat uw woord ook toch waar is, ja toch ook waar uitkomt, dan ligt het niet aan u en ik. Dan ligt het aan hunzelf toch. En elke keuze heeft zijn consequenties zoals deze. We hebben dan de voordeel van de twijfel gegeven. We zien het. If ik op de man baka, suma schuld niet. Ja toch? Ik heb mezelf ook erin gezet. Ik voel me ook schuldig en ik ben ook debet, want ik was 2 weken lang daarbij nista. Ja toch? Uno bij de eens toch? Maar no, alatik ba, man kies misrivitak. Oh my God. It's just like we are a little pathetic. Want liever hadden we dan de vorige regering gelaten als we wisten dat het zo was. Zo zou geschieden totdat het van kwaad naar erger zou gaan. No, lauw. Is het toch? Maar daarom ik me begin naar misrevi. En het doet me niks om iemand sorry te zeggen. Ik voel me juist dapper. Dan leer ik van mijn fouten. Maar niet alleen maar van mijn fouten leren, maar mijn fouten ook proberen te corrigeren. Dus regering, hoe je dan keert of draait. Wie de balkats moeten terug verwachten als je kuilie vergraaft voor een ander. Onthoud 1 ding. Vroeg of laat gaan jullie ook zelf erin vallen. Dat is mijn standpunt. En ik wacht niet tot de verkiezing, omdat ik nu moet opkomen voor de familie Watson. Die ontruimd was. Die werd gesleept in het modder. Amako dedeno. Een vrouw met beperking. Tangano de ma libe vakantie. Mijn oma Aban die 1 januari jongsleden is ontruimd. Uno sapung pote etema de stukken voor eng. Dena meneer Bisumbar, pertap Bisumbar. Zij klets nanga emofo. Bijna me, luko. In plaats me kar meneer Bisumbar tok. Pres, bijna iben pot Marlon Rosenblad drape, jong. Met tegen eerlijk, jongen. Marlon Rosenblad zei experimenteer en dit product van man. Mimi neem ik propaganda gamang. Maar je pisma. Marlon Rosenblad sa ap wel wan bigi mo volk meneer Atencio mijn atip ching. En ano kolli omdat hij verdien wan brede voor you. Liever ribe potama aan dat drape. Sorry tak mim takin so. Ja? Maar meneer Petap Bisumbar. Membre eteno. Ibe kree ay wat ragi meneer en mevrouw Watson doe becari in een vergadering dat die be vertegenwoordig a president. Ikar unukong nadat we bij de minister van GBB waren gekomen. Ik tek de documenten toch. Ik tek a familie mijn oma of mijn aban in documenten. Ik tek documenten voor Betja. Ik tek documenten voor Soelen. Ik tek documenten voor Ringweg, Alampiaweg, Smeltsweg. Ik tek documenten voor grondzoekenden die daadwerkelijk uithongeren naar een stukje grond. P-bong de papira. Yunanga minister voor GBB en domeinkantoor. Idem dito. Ja? Wel, uno en meneer Atencio. Nou, wacht die telk 25 mei. Want je hebt het met mijn familieleden ook gemaakt. En wij verdienen opheldering en wij verdienen ja, een oplossing. En als het nu moet geschieden middels een politieke oplossing. Ik ben politicus. Let's go on. Als we op naar de groene tafel moeten gaan. Kogwe. Want anticorruptiewet ei bestaat. Alleen kunnen we het niet googlen, we kunnen het niet vinden. Daarom ik unoteking aan. Maar terwijl doe usani. Dat eeuwig meeëren in de anticorruptiewet, in het wetboek van strafrecht. Jullie zijn gek. Dan mine mek trobi na you. Mine mek trobi na uno, want in de politiek zijn niemand vijanden. We zijn rivalen tegenover elkaar. Ik heb jullie altijd gezegd en eerder ook. Wie kan mij nu zeggen, als wij elkaar uitschelden, dat wij dan de volgende verkiezing in het belang van land en volk niet weer de strijdbijl begraven. Sumama tegimi.
Wat heeft Sumita gedaan? Wat heeft Somo gedaan? Wat heeft Henk Aaron en Latsman gedaan? Code eerlijk. Maar ik heb het recht om de beleidsmakers te corrigeren. In het belang van land en volk. En idem dito hun ook, als zij niet eens zijn. Ze hebben het volste recht. Maar kom dat niet aan ons doen en ons nu dan de muilkorfwet nu dan op ons ruggen komen steken. Dan ben je niet integer, dan ben je niet leider waard. Dan heb je de leiderschapstraining voor niemandal als geschiedenis die je wilt maken te voldaan. Want ik meneer Atencio, voorzitter van ABOS, die ook politicus is. Niemand maakt van mijn hart een moordkuil. Te meer. De advocaat zelf, wie ik ook had gevraagd van collegialiteit of het geld. Want die persoon is in Amerika. Die persoon die grond van de familie Batja. Nou, Hindustani maar met karening, omdat ik ook Hindustaanse broeders en zusters heb. Dat daar Canada. En hun hadden ook een BV en ze hebben 90.000 geïnvesteerd. En die tik de grond. Minister Isabete, want na je beloof een organisatie met aanwezigheid voor DNA-lid Ansadi en DNA-lid Jones. Penono de densre verkast densre fitu. Daarom heb ik met tegen toch. Integriteit speelt een rol. Want die komen vanuit de oppositie. En nooit de man nog rap zijn godoro toe. Maar ik ga blijven rappen. En jullie hebben die stukken minister. U heeft de stukken wat ik bedoel. Presidentskabinet, meneer Hardin, meneer Pertap Bisumbar. Ja, zonder aanzien des persoon met karju. Omdat u saptak atru en ik kan je die datum ook wijzen. En ik kan je ook die stukken wijzen. Zorg unope de stukken dat deed. Stukken van Ringweg, Alampjeweg, Smelsweg. Mine wacht die verkiezing. Eerst Suriname, dan de rest. Grand Tangi. Atencio, we gaan je hartelijk bedanken voor dit moment met Culturu TV. Kijk, dit was Culturu TV Open Mic met Era. Martin Atencio. Wij zijn niet terug de volgende keer. Hallo, rustig. Ga jullie rustig zitten? Happy. Make you the bells a jingle. Can't say come, oh jingle. Wish you single, yeah. Make you the na sterna top fu abom. En praise ya fu na new year say come, oh jingle. Wish you single. We wish you a Merry Christmas, a happy Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you A Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you A Merry Christmas. and a Happy New Year. Gishori, visna fostro yo gishori mi mati. E visi firatori di pinyu ati. Imzuku ye pifo salati. Te ye dwengi yu ine firi usre fulagi. If ye do nanga opo ati, me sembesita ya sa auto fancy. Na you are the nom lasi, yeah. Ma make you the bells a jingle. Get face echo, oh jingle. Wish you single, yeah. Make you the na sterna top fu abom. En praise ya fu na new year cycle. Oh jingle. Wish you single. Geef wat je te veel hebt, gooi het niet weg. We leven in een tijd van leed en stress.
Ga voor verbetering, corona no berekening. Ga voor je zegening. Maak een breder kengi, ga door de gebeden vind. Dan kan de dingen zeggen, tevreden vind. Nos banga kete de yo nyanga sani Jesus ning. Ai Jesus ning. Makanda systeem schrift in Latin. Hoe make one pom en pastei. My kangwa omu. Put butu, they make winsty go fill the ei. Kesa yesi jana gi alamang. Ya, di manga yu isha dalamang. Ya kes na gi yu tu alas ranamang. Ano gi de wasa gutu. Kes na one day fu ala bondru. This make you the abelsa a jingle. Kes face a come. Wo jingle. Wish you single. Yeah. Make you de na sterna top fu abong. En praise ya fu na New Year psycho. Wo jingle. Wish you single. Yeah. We wish you a Merry Christmas. A Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas.